uit de banken moet gaan. Uit de wisselbank. Ieder jaar trekt op vastelavond maandag door de straten de kingeroptocht. En vroeger liep dan Tante José, de partner van oud-oppervlaars Wim Eentjes, met in de kingeroptocht in de kenmerkende groene jurk. En aan haar is de wisseltrofee genoemd. En vorig jaar is de wisseltrofee de hoofdprijs van de kingeroptocht, gewonnen door een groep met jong en oud, met een grote groep, met heel veel jeugd, die metlepen samen in de kingeroptocht. En dat wordt Scouting VKG. Morgen de fietsmars en zondmars voor Scouting VKG. Wat een in een beschermde kist, want het is een heel kwetsbaar beeldje. Maar toch willen we dat even op te zien. Dat is gewoon. Ik kan even niet maken. Tussen de confetti. Ik heb ook al jaren met. Die ga ik even grabbelen. Heb je dat in zo'n krijt? Ik had het in de kist gestaan. Oh, mag ik even aan dicht microfoon brengen? Dit is de Tante José Wisseltrofee, die gewonnen wordt door de beste of meest originele deelnemer in de kingeroptocht. Dus vorig jaar heb je dat gewonnen. En we hopen natuurlijk dat je dit jaar ook metgaat in de optocht. Je hoort net waarschijnlijk wel, dus dat zal zeker goed komen. Als je geen inspiratie hebt, naam de Vlaagse, we helpen graag met, want we zijn heel graag zo'n verenigingen en grote groepen metlopen in de kingeroptocht. Chapeau daarvoor. En hoe het handig van onze jeugd met Finn, want toen was hier de kinderoptocht, kreeg je de wisselbeker die je een schoon prijsje kunt geven in het clublokaal. Het geer in de optocht uit de Vlaamse wel echt fantastisch. Daarom krijgt Geer deze beker in plaats van de wisselbeker. Dankjewel, mag u een groot applaus voor Scouting VKG. En de kingeroptocht. De kingeroptocht wordt vorig jaar omgedoopt tot de Doog met Gijf Dooroptocht. Want het is niet alleen een kingeroptocht, het is vooral een optocht gewoon als generatie het doorgeeft aan die kinger, aan de kleinkinger. Dus vooral uitgenodigd ook om als familie, opa, oma met de kleinkinger, of 3 generaties met te lopen in de kleine wereldstadoptocht, een kingeroptocht. Maar ook inderdaad een vereniging die de leiding, die dat vastelavondsgevoel doorgeeft aan hun leden van de scouting. Chapeau! Mag ik een buitenmarsje en zaterdag voor Scouting VKG?